Hey, ik zit hier met Pedro Trippen. Ik zat in zijn studio. En Edward is erbij in Zoom-meeting. Dem hebben we ingezoomed. Hallo. So, we wel van de ganz kort over het project design, dat leidt. De Blessing van Carrie Joby. En ik weet niet, wie nog al erbij wie, als ze dat schrijven deiden. Wat op de ganze Welt niet zo al in viele Sprüche über zaten gezongen worden is. So, Edward, du ruipst mij mal aan en zegt wat hels van dat, wanneer we dat leidt willen graveren. Vertel ons mal, wat komt u erop? So, wie hier in Bolivien aus der Anfang mit dieser Pandemie sind wir auf einmal so, wir wurden mal 24 Stunden einbeten. Aus Truck, jeder einer kann sich eine Klockenzeit wählen und wie möglich oder kurz ob, dass von der ganzen Welt wir Menschen, die rufen an und sagen, sie wollen auch eine Stunde beten. Dann wäre da einmal in jeder Klockenzeit über 24 Stunden Menschen, die beten. Und ich habe auch eine von den Stunden genommen. En als ik te beden deed, en wie had ik wel gemerkt dat we kunnen muziek aanmerken en God loven en prijzen met muziek. En ik kreeg dit leid, dat we een gans niet leid, en dat we een van de eerste mal dat ik dat hier deed. En mij schier dat leid zei dat aan, en ik zie dat eenmaal, ik vang dit, wat het leid zei, dat even ans plotische mensen om te beden. En ik dacht, van zoveel meer mensen, als plus ik dit beden kan, even ans plotische mensen op de ganze wereld. En dan heb eenmaal dacht ik zo, nou, wel we allemaal top erop weer zingen tegelijk en zo'n video te merken als man im Internet alweer zag, wat van veel Leute al gemerkt worden zijn. En ik hoorde hierbij en ik voel dat we van God wat me leiden op deze hierbij en ik roep die aan David en 1, 2, 3 wie we allemaal schwanken zich zo. Wauw, wel, dat is interessant. Dezelfde week, je roept een paar jaar dan wie hier in de band, Johanna Chela, die reden me aan en zegt, wie helemaal niet Leute van een cover maken van een andere groep, de Zeeën, de Blessing, ik heb nog goed mal doen eentje, ik weet nog goed heen geworden dat zo wat je heeft dan. Dat heeft als iemand meer op de huid met een eentje, niet? En nou ja, wat fijn zijn, niet? En toen meinte ik dan, hier zijn meer mensen wat het van God veilen, dat het zal zijn. En daar vangen we aan te schrijven. Hebben we dan met Pedro hier, met Dennis ook in de band gereed. En dan hebben we van nummers op te schrijven. Zo wens we hier de ganze studie en alles hand. En Pedro schafft hier zo met de ganze mixing, mastering. Pedro vertelde een klein beetje wat, also wie sagte, die zijn ja alle uit, aber da hast du die ganze Koordination gedaan, nicht? Die meest mij aan Fernus am Studio. Dat was interessant. Dan krijg ik Edward had met David gereed. Krijg de deel ervoor, dan hoor ik en Natalia, mijn vriend ook, even gereed. Dat wil wat fans zijn, maar een applaudis om wil ze wat maken. Ja. En dan kwam eens voor alles zo top. En dan wens we dat ganze aanvangen. Ik heb met Edward, met David ook, we hebben veel amtelijk organisatie. Heb ik dan ook zo veel met mensen gereed en dat ganze, die wordt gecheckt, die tracks, die worden dan krijgt veel opgenomen worden en dan ik leg dat zo met mijn passionen aangeven. Ik mag dat mensen, wanneer nu hier hartje, wanneer dat zijn ook, dat die kunnen zijn, oké, hier is meer hangen als busboezig wat je merkt. Die zullen zijn, oké, hier is passion, hier is liefde hangen. Dat zal die ook non-tragen. Ja, we hebben hoeveel zijn hier bijna? Zijn 31 zingen wat we met alles doen. Met Edward top 32. Met Edward top 32. Edward zijn een klein beetje worden. Maar ik leer dat Jeff wat je wilt. We gaan leren niet kunt alle plotische zingen aanloden te met zingen. Dat Jeff dan nog meer. Maar we gaan verzocht van alle landen wat. Mensen wat wie weten wat plotisch zingen. En hey, ik leer dat we ons verbinden. Niet? In dem zijn we schaffen alle typen aan eenheid. We mochten einfach de plotische mensen op de wereld zien. Krijg zo, ik geloof dat als een buitenwijnig het projectje was. Ik ga al veel mensen kennen en ik geloof dat we brengen mensen op van verschillende steden. En we hebben alle een zijn, een denken, een gevoel en dat wat we wensen, of wat we zien willen, wat we goed reden willen. En ik geloof aan dit gebed. Dat wanneer we met geloven bidden, dat wordt een verandering passeren. En wenn wat ik erin geloof, eindelijk ben ik geloof niet zo, dan kan je het niet helemaal zijn. Maar ik heb over de laatste jaren veel zijn, waar man ons deze mensen veel opwerking al passiert is en waar het allemaal meer passieren wordt. En ik geloof, dat leidt is een
Vorteil von dort. Okay. Wel, dan vergeet niet, also dit vrijdag Yep. zal de Leute sehen rückkommen en help ons dort verduiden dat alle plaatjes dat de hier krijgen op deze wereld, dat zijn 500.000. So, nicht ab hier mit Share, aber du nummer am YouTube 500.000 erst, ne? Okay, wat einmal, dat wir bloß so besiegt. Aber wir möchten, dass die Menschen das hier und dass Menschen einfach hier gesehen worden. Das ist unser Wunsch. Korrekt. Bueno, dann freuen wir uns auf Freitag.